In de 19e en 20e eeuw vertrekken veel Groningers naar de Verenigde Staten, op zoek naar de American Dream, economische vooruitgang en een beter leven. In onze collectie hebben wij een film van een Groninger die dat ook daadwerkelijk is gelukt. Willem Simon Kuykman, geboren in 1887 in de Oosterpoort, vertrekt in 1909 naar Chicago. Daar begint hij een bouwbedrijf en dat legt hem geen windeieren. De film in onze collectie maakt hij in 1931 als hij op familiebezoek in Groningen is. Mijn collega René Duursma kan ons meer vertellen over deze film. Hoi René, je hebt net de film gepakt van meneer Kuykman. Ja, 3 stuks. Het zijn 3 filmrollen, 16 mm acetaat. En dat blijft het best bewaard in een koud depot. Het is hier een koud depot tussen 7 graden en een luchtvochtigheid tussen de 30 en 35%. Ja, de films moeten in theorie 400-500 jaar goed kunnen blijven in dat depot. Kun je nog herinneren wanneer je deze film voor het eerst zag? Toen ik echt bij de filmafdeling ging werken, bij Stichting Gava toen mocht ik het eerste half jaar wennen aan wat film was, dus filmhandling doen. En toen heb ik een hele hoop films op de 16 mm filmtafel gehad. En op een gegeven moment kwam deze film ook op de 16 mm tafel voorbij. Dus ik maakte er een aanloopstrook, een afloopstrook, blikte ze netjes om in schone blikken. Maar deze film was wel heel bijzonder, ja. Ja, om te zien hoe een auto vanaf een boot wordt gelift in de haven van Rotterdam. Zodat Kuykman, die naar Amerika gegaan is zoals je weet, terugkomt om te laten zien wat hij allemaal heeft aan rijkdom. Een beetje een soort cribs avant la lettre eigenlijk, van kijk mij eens. Vond ik mooi. Rijk zijn, ja. Precies. Ja. Nou ja, het is ook wat. Als je als timmerman die kant op gaat, of als leerling timmerman, en je komt dan als groot aannemer terug. En wat ik ook wel mooi vond, want ik heb een milde fascinatie voor Amerika. En je ziet al heel snel dat hij echt helemaal ingeburgerd is. Dus hij filmt ook, ik denk een soort 4th of July, maar ze hadden wel meer van die parades, maar ik denk dat dit een 4th of July parade was. Dus hij is echt helemaal ingebed in de Amerikaanse samenleving. En dat is natuurlijk ook voor een migrant vaak wel een succesvolle iets om te doen. Met wat voor doel denk je dat meneer Kuykman deze film eigenlijk heeft gemaakt? Heel veel mensen maakten gewoon film omdat het nieuw was. En film was ook duur. En als je rijk was, dan liet je ook zien met film maken dat je geld had. Maar ik denk eigenlijk ook, als ik de film zo bekijk, ze gaan ook naar Volendam, toeristische dingen in Groningen. Ze laten de grote markt in Groningen zien. Dat misschien ook wel is om de mensen in Amerika, terug in Amerika, te laten zien waar hij vandaan komt en hoe mooi het daar is. Een soort trots op Nederland of trots op zijn afkomst. Wat ik ook trouwens heel mooi vind aan de film is dat de straat waarin waarschijnlijk zijn familie woont of zijn ouders wonen, dat die zo mooi in beeld is. En de hele straat te hoop loopt en rond die auto en allemaal zwaaien. En ze zijn echt heel blij dat hij er is en met zijn camera hun vastlegt. Vind ik echt mooi om te zien. En ik ben de film aan het inleggen. Dus dat betekent dat hij straks perfect klaar staat om te worden afgespeeld. Het voordeel van het fotograferen op 4K, dan is het net macrofotografie. Dus net alsof je een hele klein bloemknopje van dichtbij fotografeert met een speciale lens, wordt het toch heel scherp en heel groot. En dat geldt hiervoor eigenlijk ook. Dus je haalt details naar voren die je vroeger niet zag op een 8 mm film. In de film zitten regelmatig beelden van de Oosterpoort, maar dan vooral van deze straat, de Nieuwstraat. Hier schuin achter mij woonde Willem Kuykman voordat hij naar Amerika emigreerde. En daar, schuin tegenover, woonde Grietje Hazekamp, zijn latere echtgenote. Hier tegenover op nummer 32, daar was vroeger een bakkerij, de bakkerij van de familie Huitzing. Nou, in 1930 trouwde de dochter van de bakker en dat was de reden dat de familie Kuykman hier in Groningen was om bij die trouwerij aanwezig te zijn. Om meer te weten te komen over de film heb ik contact gezocht met de kleindochters van Willem Kuykman, Shirley en Grace.
Can you tell me something about your grandfather, the man who made the film? Grandpa, you know, I loved him. He was an incredible person. He was a, bigger than life kind of guy. And he was always fun. And when we were around Grandpa, there was always laughter. And if we were at his house and the family was there, not only just laughter, but singing and singing in Dutch. And he played the squeeze box. And it was always fun. It was always gay. Do you know any stories about his childhood and his young adult life in Groningen? I don't know any stories about childhood. I know that he seemed very close to his brothers and his mom and dad too. And the things that I think of when I think of Grandpa as a younger man are, like in my lifetime too, in all the stories, that all the trips back to Holland, that he stayed in such close contact with his family, that he did well financially, and so he was able to at certain times, like, send money back or help them out, and also when family members would come to the United States to immigrate, Grandpa's house was like the first place for many of those people, where they had a place to stay so that they could get jobs. So he also, understood the value of the opportunity he had as a young man to come to the United States, and then made that opportunity for family members as he was able to. How much in the film did you recognize? For me, it's really funny that a lot of the early parts of the film that are from Chicago, those are very familiar. I still live in the neighborhood where my grandfather built a lot of those houses, and my dad and uncles lived in their childhoods. So like some of the backyards where they're waving and playing with the dog, those are just, within 1 or 2 miles of where I live now, which is kind of cool. You also told me something about the church that you recognized in the film. In the film, that was locally here in the neighborhood, that the Presbyterian church that the parade goes by was an old Victorian building. And it was the first Presbyterian church built in this community. And we have it's like a historic neighborhood. And that church burned down in 1931. And so the Historical Society is thrilled to have show them the movie footage of this, iconic building that there's very little photographic evidence of this building left. So, so they found Grandpa's movies thrilling to see. And yeah. Grace, you told me something about the car that came over on the boat. You have the picture of the older car in the movies. But then in the 1950s, he also brought the Buick that I remember, it was this big fire engine red Buick, and it's such an American car. I mean, just like this, it's a classic American car. It's got like these like portholes in the side and stuff. But he brought that car on one of his later journeys, and I believe it was sometime in the late 50s rather. It was in 1956 that he took that trip. Oh, okay. And it was a 55 Buick. Okay. And it was red and white also. It was a two-color car. That's right, yeah. But he entered that car into a car contest. And of course, nobody in Holland had a car like that. So he won prizes. I think I sent you the picture. He handed like the bouquet, that his car won first place in this car contest. Yeah. Before that, he had a little blue Studebaker, and I know that went over to Europe too. What he would do is he would leave all of the luggage in the car so that he wouldn't have to schlep it around, and the boat would, come down on the dock and pick up the car with all the luggage and make his life easier. Yeah, it's just convenient. Yeah, sounds like Grandpa. Wil je de hele film van Willem Kuijkman zien? Ga dan naar filmbankgroningen.nl.